Sally, geef me de Sally voor mij. Ik kan Julie. De Sally. Je vais pas le docteur Kuli. Je moet de Sally van vandaag. Ha? Kuli is een cool girl, moet er samen. Een cool girl. Hi, guys, mooi. Ik het die gewiet dat Koelie vertel kom weekie. Jij! Praat je wat jou, kom je man. Koelie is een strooimeisje. Maar dat is ook mooi. Nou, wanneer as jy trouwen dan? Jij! Wat gaan we jou, hè? Wat gaan we jou? Ze wordt plan, hij wordt in bestelling. Nou, wat kan met jou? Zij wordt een skollie, daar wordt zij lelijk.